Het is nou nog een lege vlakte, maar als deze opdracht van 12 miljoen euro dien is, zocht het er hier zo uit. Dan staan hier een cheesefabriek en een ingrediëntenfabriek van mij elkaar een lengte van 500 meter. Opdrachtjouwers binnen het Nieuw-Zeelandse Frontera en de Aware Food Group. Jorritsma Bouw had met deze opdracht dit jaar al haast 64 miljoen euro aan omzet binnen van de 100 miljoen die er helle worden mat. Het werk dat het opsmiet is echt net mis. Wij verwachten dat voor een project als deze in Heerenveen dat wij om en nabij 20 tot 300 medewerkers nodig hebben om het totaalproject te kunnen uitvoeren. En dat varieert dan van 20 in de beginfase en op een piek tot toch wel 300 medewerkers. Jorritsma is een zoenbedrijf en had volle vaker dit soort werk voor de zuivelindustrie dien. Dat had er mij voor zorgen dat ze deze opdracht kregen ha. De opdrachtjouwer vindt het wel mooi dat het werk in Friesland bloot. We voelen ons echt wel thuis in Friesland, ook met een betrokken gemeente en een betrokken provincie. En dan draagt het ook zeker bij dat ook de bouwer uit Friesland komt en zijn netwerk om onze fabriek heen heeft liggen. De bouw van beide fabrieken smiet net alleenig werk op voor het Bolzwarte-bedrijf alleenig. Wij zullen zonder meer heel veel gebruik gaan maken van Friese ondernemers, Friese leveranciers. Waarmee niet gezegd is dat we ook buiten de provincie zullen gaan kijken. Dat heeft ook te maken met disciplines, met kennis en ervaring binnen de organisaties. Maar wij zullen daar zeer zeker naar gaan kijken. Dat we ook Friese partijen moeten gaan inzetten. En we hebben daar inmiddels al partijen voor op de lijst staan. En dat wordt niet verder geconcretiseerd. Het terrein wordt no-bouw riep maken en er leidt al een mooie bulte groen en zon op. Alles moet behoorlijk gauw delzet worden. Wij hopen eind mei van dit jaar de eerste paal te kunnen gaan slaan. Er moeten 4000 palen worden geslagen, prefabpalen. En de verwachting is dat wij december 2014 kunnen gaan opleveren.